Goedenavond, zondag 12 april. Dit is Zeeland Nu met een kort overzicht van het nieuws en het weer in onze provincie. Oesterrapen, dat is populair. Zoals hier aan de Oesterdam. Maar als mensen zich niet aan de regels houden, komen de vogels in het gedrang. Ja, de vogels hebben er last van als mensen de slikken opgaan om oesters te rapen. Wat is ook het voedsel van de vogels? Het is voedsel van de vogels, maar ook de kale slikken eromheen, waar geen oesters liggen, die hebben de vogels nodig om wormen en andere schelpdiertjes te vinden. En als mensen daar steeds gaan lopen, dan verstoren ze de kansen voor die vogels om aan voedsel te komen. En dat heeft gevolgen. Het is heel duidelijk te zien dat op de plekken waar er meer verstoring is, dat er dus ook minder vogels zitten. En die kunnen daar dus niet aan hun voedsel komen. En dat voedsel hebben vogels hard nodig. Vooral als ze lange afstanden moeten afleggen. De Oosterschelde, maar ook de Westerschelde, dat zijn eigenlijk de tussenstops. En die heb je nodig als een soort van wegrestaurant langs hun migratieroute van Afrika naar Siberië en weer terug. Maar hou eens even, oesterrapen is toch niet verboden? Het is niet de bedoeling dat je echt de slikken opgaat om daar oesters te rapen. Maar je mag wel voor eigen gebruik gewoon wat oesters rapen, net aan de voet van de dijk. En daar zitten ook vaak gewoon oesters. Dus daar is genoeg te vinden. Grote zorgen bij natuurorganisatie Het Zeeuwse Landschap. De gelekte olie uit de Antwerpse haven heeft de Hedwiegepolder en het verdronken land van Saaftingen bereikt. Op tientallen plekken in het gebied zijn kleine vlekjes te zien met lichtere of dikkere ruwe olie. Er zijn ook al vogels gezien die besmeurd zijn. Morgenochtend wordt overlegd wanneer het gebied kan worden schoongemaakt. Mick van Dijken heeft zijn beste uitslag ooit neergezet in Parijs-Roubaix. De renner uit Colijnsplaat, hier op archiefbeeld, finishte vandaag als 6e. Hij knokte zich uit geslagen positie helemaal terug in de wedstrijd, met dank aan Tadej Pogačar en Mathieu van der Poel, die allebei lek reden tijdens de wedstrijd. De naam Betje Wolfplein moet terugkomen in Vlissingen, vindt de partij 50PLUS. En nu is het moment omdat de gemeente het Scheldeplein, waar vroeger het Betje Wolfplein was, aan het herinrichten is. De schrijfster Betje Wolf werd in de 18e eeuw geboren in Vlissingen. Zij schreef samen met Aagje Deken de eerste Nederlandse roman, Sarah Burgerhart. Een ontzettend begenadigd schrijfster, een hele scherpe pen. Misschien wel een van de eerste Nederlandse feministes. Vrijzinnig, dat hoort ook absoluut bij Vlissingen, denk ik. Het is raar dat het Betje Wolfplein ruim 30 jaar geleden is afgeschaft, vindt raadslid Chris van Wezel. Vooral omdat de namen van haar vriendinnen Aagje Deken en Koosje Buske nog wel voortleven in de stad. Links en rechts hebben we dan de Koosje Buskestraat en de Aagje Dekenstraat. En dan missen we de belangrijkste, Betje Wolf. En nu is er een soort krater geslagen, omdat Betje Wolfplein is verdwenen. Hoewel de naam officieel al ruim 30 jaar weg is, noemen Vlissingers het plein nog altijd Betje Wolfplein. Maar de nieuwe Vlissingers, ja, god, het is allemaal zo lang geleden alweer. We zullen het gewoon als Scheldeplein gaan benoemen. En het zal ze verder een worst wezen, denk ik. Maar ik kan me daar toch nog wel een beetje druk over maken. De gemeente Vlissingen laat weten dat de naam nu niet wordt aangepast, maar dat er nog wel wordt nagedacht over de terugkeer van het Betje Wolfplein. 4, 3, 2, 1 en daar gaan ze! En zo zijn de 2200 deelnemers vertrokken aan een tocht van meer dan 42 kilometer. Dit jaar van de Markt van Hulst naar de Markt in Terneuzen. Eddie, hoe gaat het? Prima. Dat is de 6e keer dat wij mee lopen met een groepje. En dat is heel gezellig. En we hebben goed weer, dus ja, wat wil je nog meer? Je bent je veters aan het strikken. Wat is er aan de hand? Ja, er zat een steekje in mijn schoen, dus die moest ik er even uithalen. Anders loopt dat niet zo lekker. Ingmar, waarom doe jij dit? Nou, als je het publiek ziet, althans de mensen die hier allemaal lopen, ja, dat is meer dan geweldig. Dat duurt echt voor, ik toch. En hun hebben een tijd van hun leven en ik ook, dus dat is eigenlijk een beetje mijn ding. We zijn er bijna, maar nog niet helemaal hoor. Ja, want hoe staat het er nu voor? Ja, dat doe heel plezier. Dus, ja. Je moet er nog 10, hè? Oh, ik had er al 30 gehad, man. Iets wat op 2/3 lag je nog bij de EHBO. Hoe gaat het? Het doet pijn, maar we zijn er, dus het is oké. Maar het gaat wel een paar dagen duren, denk ik.
Ja, fantastisch. Echt heel fijn gevoel. Jan, hoe ging het? Ja, goed. Tot op die laatste 2 kilometer. Toen was ik helemaal kapot. Mijn voeten, pijn. Maar de rest van genoten. We hadden vandaag zonnige perioden, wat sluierwolken ook. En vanmiddag kregen we ook een paar stapelwolken. Maar dat waren vriendelijke wolken en het bleef overal droog. De wind is meest matig geweest uit het zuidwesten en daarbij kon de temperatuur oplopen naar 13 tot 16 graden. Vannacht zijn er brede opklaringen en het koelt af tot ongeveer 6 graden bij een zwakke zuidoostenwind. Morgen is het wisselend bewolkt en we hebben meer wolken dan deze zondag. Al zal de zon zich ook af en toe nog wel even laten zien. En het wordt morgen ongeveer 14 graden bij een matige noordenwind. Dinsdag schijnt de zon dan weer beter. En vooral woensdag wordt een vrij zonnige dag en dan kan het kwik oplopen naar 17 of 18 graden. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne zondagavond en heel graag tot morgen.